Het gemeentehuis van Noord-Friesland in Dokkum wordt voor miljoenen euro's verspiekeren. Mijn man en macht is het gemeentehuis de laatste maanden leeghellen. Waar zit een beetje wat het officiële startseizoen voor de vernijing. En dat is een beste put. We zorgen dat het gebouw weer helemaal bij het tijd komt. Dat er moderne werkplekken in komen. Mooie ruimtelijke werkplekken gericht op het nieuwe werkje. Een hoop mijmicro samenwerken, samenwerken, digitaal samenwerken. En daar zit natuurlijk een goed werkklimaat bij. En vanzelf door het helemaal dwarsem. We gaan van het gasouw, we werken met warmtepompen om het gebouw warm te krijgen. LED-verlichting om het netjes te verlichten. Dus klaar voor de toekomst. De hele renovatie voor het eerste deal kost het al miljoenen euro's. In totaal moeten de drie dealen opknapt worden. In dit eerste deal worden ook de inwoners ontvangen om bijgelijks rijbewijzen te vregen. Maar ook de ambtenaren werken vanuit deze locatie. Wij moeten hier aanstaan 3 gemeentehuizen bij elkaar zetten en dus het ambtelijke capaciteit moet er wel in passen. Houdt ik in dat alle mensen hier net binnen, maar ik hybride werkje maken. En je vraagt dan van ja, dat is een soort yield. Klopt, het is een soort yield. Je krijgt direct weer soort waarom. Een goed werkjouwerschap is echt heel belangrijk voor onze gemeente. De dienstverlening naar je burgers is gewichtig. Dus de mensen kunnen hier aan een goed gaal te plak. En ook bestuurlijk kunnen wij met goede stiepen vanuit de ambtelijke organisatie ben we helemaal up-to-date. Het gebouw is meer dan 20 jaar oud en wordt van binnen dus helemaal vernaaid. We hebben in de jaren 20 jaar in Prutten geleerd en vooral in de jaren 6 jaar in Prutten geleerd hoe je gebouwen in Del zetten moet. Een gebouw maar je ook samen ontwerpen dat er zo min mogelijk energie verbruikt wordt. Dus energie die je niet verbruikt hoef je ook niet op te wekken. En dus uiteindelijk is het fantastische fenomeen trias energetica heet dat. Dus voorkomen dat je een hoog energieverbruik hebt en vervolgens dat was het nodig hast door ze op te wekken. En dat gaat hier aan gebeuren. In april kom hier maar de inwoners en ambtenaren van de gemeente weer terug te kennen in het gemeentehuis.